Ik ga echt wel even een paar dagen best baald en lulk best. Maar dat bericht ik net voor mij. Nee. Je moet ik weer verder. Na de teleurstelling over het net heljen van de finale komt er voortdurend een hele grote teleurstelling achteroen. De nijbouw wordt uitgesteld. Mooi een hier. En dat wielst elke keer erop rekenen hier dat de start van het zeilseizoen in die nieuwe hal wezen zou. Maar er is ook goed nieuws. Het slag het LDODK om haattrainer Jan Niebeek binnen te heljen. Dat is misschien wel de grootste namen in de korfbalwereld. Er hing het wat in de loft bij LDODK. Het wordt alsmaar drokker bij de korfbalwedstrijden op Gediek. De sportieve ambities binnen Grut zullen de beste van het land worden. De nijbouw zit op het punt van begin. En deze teamsport van mooie en fraaie groeit. Hoe kan dat? Ik volg je dat al hier van binnenuit. De tribunes werden al verkocht, want ja, in oktober zou het losgaan in die nieuwe hal. Maar dat rint dus oors. En dus moeten de plannen omsmieten worden. En dat vreegt nogal wat van de club. En trouwens van alle verenigingen die gebruik maken van het sportcomplex. Oh, dit ziet er echt heel goed uit als de laatste keer dat we hier Ja, zien. dat is nou ook helemaal keel eigenlijk maken. Ja, En dit gaat eigenlijk helemaal los. Bij de sloop. helemaal slopen. Ja. En dan is de bedoeling weer natuurlijk dat we met de zeil beginnen zoen. Maar omdat de fundering net helemaal goed weer, moesten ze beginnen met de boetewand. En wij kennen net zonder boetewand korfballen van de winter. Nee. En daarnaast is het verhaal van de vleermoes. Die kan daar zitten, dat weten we natuurlijk net. Wij hier verwachten dat we komende winter, naar je sporthal hier, naar je ruimte, waar we met elkaar zitten gewoon. Dat hebben we nog net, dat wordt nog een uur uitgesteld. Ik ga echt wel even een paar dagen best baald en lulk best. Maar dat bericht ik net voor mij. Je moet ik weer verder. Hier komt een tijdelijke wand voor straks, een stofwand of ik weet niet hoe ze dat krijgt nemen. Dus we zullen wel een stukje naar binnen maken. Dus we leveren wel een beetje capaciteit in. Ja. Er binnen meer praktische problemen. Hoe komt het mooi de zitplakken? De tribuneverhuurder die we hier, die hier een zijn van ja, dit is het laatste seizoen, dus die had zijn spul verkocht. En dan hebben we het zingen hier van huurd. Die had het spul verkocht, dus we hebben nu geen tribunes. Dat hebben we de meesten beloofd aan de businessclubleden, aan de supporters, aan de leden. Van nou, hier hebben we een goed plak om te zitten. Ja. Helaas wordt het nog een hier verderop. Maar ik denk vanuit dat ze daarmee helpen. Maar in dezelfde periode komt er ook goed nieuws. Jan Niebeek. Hij wordt de opvolger van Gerald Aukers en wordt haattrainer bij LDODK. Goedemorgen. Als bondscoach won Niebeek met Oranje Europees en wereldkampioenschappen en maakt het top Sassenheim 4 keer landskampioen. Goedemorgen. Goedemorgen. Goed om er te zijn, ja. Er binnen wel een heel soort telefoontjes van Gauke van Nedergewest. Oeh. Heel vaak. Ik ben hem toen zien kwam in Amerika. Werd ik op reis weer en hij toevallig. Dus hebben we tegen elkaar eten. En toen hebben we wel zijn ooit nog samen geerwerkje. Ja, dat was telkens niet het goede moment. En eigenlijk was het nu ook nog niet het goede moment. Toen bel ik hem in november. Hij weer krek technisch directeur worden bij de bond. Je hebt een plan als je bij de bond begint. Dan heb je een bepaald idee van wat wil je bereiken. En, Ik bel hem op en ik zei tegen Jan, Jan, je hebt geen keuze. Ik zei, je moet het echt gaan doen. En toen begon ik te geniezen. En toen dacht ik, ik viel een opening. Niebeek zei ja. En dat zit hem vooral in de ambitieuze plan die de club had om korfbal naar een hoger niveau te brengen. soms moet je keuzes maken in het leven. En ik vond dit wel een dermate mooi plan dat ik dacht van... ja, je kan zeg maar meer aan de beleidskant gaan zitten of je kan het ook zelf gaan uitvoeren. En in dit geval heb ik daarvoor gekozen. En dan hebben we hier een tijdelijke kantine, nationaal. Oké. Ja. Soort Ja, dan kan ik lekker voeten zitten, hè? Dat is het voordeel. lekker bakje. Ah, goeie.
Hallo, goedemorgen. Waar we een koffie of thee? Ik wil wel een bakje koffie. En dat we al omhoog zitten en hebben we een hele goede gearwerking met de voetbaljerik. Dus dan kunnen we altijd hun rompers in broeken. En zo. Ja, dat is niet een probleem. Ja, dat nooit Of de aanstil. rugby, dat zit je direct aan. Hè? Dus dat is wel mooi van Gediek. We werken wel heel mooi samen. En dat kennen al je. Dus, Ja, dat is je niet hebt een elkaar nou ook nodig. ja, dat mag ik wel. Maar het is dan wel lekker dat het ik zei is. Ja. Ja. Zullen we daar zitten? We willen hem afjeren. Nooit zitten in deze tielijke kantine naar de wedstrijden wordt hem net, maar 400 man. Maar Gauke had er wat op bedacht. En een tijdelijke tent aan de achterkant. Zodat we daar wel hetzelfde tent. gevoel creëren kunnen wat we nou hier steeds. Maar echt een tent. Ja, ja. En eigenlijk is dat ook wel heel mooi en positief, want dat is ook wel iets geks. En dan kunnen we dan een uur lang dat beleven met z'n allen. En ik ga zo voor me dat we gewoon elke 2 weken een soort dwarfeestje gaan. Dus ja, wat positiefs van mijntje. Dus is mogelijkheden. Ja, mogelijkheden, ja. Dat we dat hier op deze manier invullen. En ik denk dat iedereen het geweldig vindt. En doen ze dit nou omdat binnen verbouwd wordt of wie dit altijd Nee, als het mooi waar is, doen ze dat ook mooi hier. Ja, en dat ken ik mooi, hè. Daarom is die samenwerking zou mooi met elkaar worden, dat ken ik. In de sporthal had LDO-DK geen bestuurskamers om te vergaderen. Daarom wordt er een soort vergaderen in het bedrijf van Gauke. Ken ons, ik op een gediek. Hier moet het de technische staf voor het eerst Jan Niebeek. Denk ik dat dat heel erg op het mentaal-communicatieve aspect ligt. Het zeelseizoen rint dan op zijn eind. En er wordt waarom zien op het net heljen van de finale. Van hoe ga je om met bepaalde weerstanden, tegenslagen, doorzettingsvermogen misschien. Dat zijn wat mij betreft misschien elementen die daar om de hoek komen. Maar misschien zit ik wel naast, hè, want het is een observatie die ik van buiten doe, zeg maar. Dus het is niet... En wat er nog ontwikkelen we in. Ja, maar gewoon ook durven Conflict zeggen wat je denkt. Oké. Weet je wel, gewoon we zijn met elkaar een team en dat is ook, blijf gewoon met elkaar. Gewoon Ja. ongeacht wat er gebeurt, dat je het wel of niet eens bent. Ja. Maar je moet wel uiten van wat je voelt en wat je denkt. En dat haal je in een één-op-één gesprek er niet uit. En dat haal je er wel uit als je dan Ja. met ze aan de slag gaat. Maar dat gesprek moeten we eigenlijk wel op gang krijgen. En ik vind het dan fijn om te horen dat er wel dus de mogelijkheden voor zijn. En die hebben nu fysieke testjes om te kijken wat voor type je bent. Ja. Mario de Haan is maar de verbiener tussen speler en trainers. Wat is er nog nodig? Nou, ik denk dat het zit hem wat in het intrinsieke. Dus echt op trainen het maximale eruit halen willen. Maar ik ook hoorde waar aan te spreken. De beleving. Op het moment dat het even net goed gaat, dat is dan dus wel heel erg bij elkaar bloost. En dat is elkaar wel helpen om daar doorheen te komen. Valt dat wat uit elkaar als ze... Hoe ik het de laatste jaren zien heb wel, ja. Zelfs zat ik altijd bij de club korballen. Ik doe in ieder geval, vind ik het allerleukste wat er is. Werk je met meisken, werk je met vrouwen en malen. En daar zit echt wel een groot verschil in. Ik ben zelf fysiotherapeut, dus vanuit de motorische achtergrond ken ik een hele soort met waan. En ik ben gewoon een mens, ik ben een sportmens. Haar zoon Tieme speelt ik bij LDO-DK. En docht, liek als orenspelers, ik vrijwilligerswerk voor de club. Wij kennen dat heel goed, Sky. Het team is er heel goed in en ik heb daarin ondertussen ook wel goed in geleerd. Maar thuis hebben we het er relatief weinig over. Oké, want wat hij sleet, wat dus net meer? Net thuis meer hoe de wedstrijd beginnen, wat roos dan wat hier, wat er beter dan moest. Vaak is dan in de auto weer waarom. Dan hebben we het er nog even over en dan is het klaar. Het trainerwijzen had ze net van een vreemde. En zei tegen hem, die komen beide een soort zien. En dat wat ik waardeerd vanuit de club. Dat vinden ze leuk, dat die een hoop komen te zien. Maar voor spelers is het, ik word een paar keer beter van teamen. Ja, het is juist zo dat er een hele hoop dingen tekeer binnen, dat je soms nog niet weet van haar. En dat je er dan achter komt en denkt, ja verrek ik dat met jij er weten. Ja, dat vind ik wel.